In de vorige aflevering van Heels of Steel hebben we al kennis kunnen maken met Björk en Annemiek. 2 vrouwen met een baan in de offshore energy-industrie. In deze aflevering volgen wij opnieuw Björk, een jong professional die een trainee-traject doorloopt bij Herema Marine Contractors en neemt Annemiek ons weer mee naar de wereld van roggen en haaien, waar ze als marine-ecologe nog veel werk te verzetten heeft in het onderzoeken van de effecten van offshore windparken op het zeeleven. En ze laten ons zien hoe zij zich staande houden tussen grote uitdagingen en de balans tussen werk en privé. Nou, ik ben een marine-ecoloog. Voor TenneT betekent dat met name dat als wij kabels aanleggen of platformen, dat ik kijk, oké, wat zijn dan de negatieve effecten? En hoe kunnen we die zo klein mogelijk maken? Vandaag is er een stuurgroepbijeenkomst. Dat zijn vertegenwoordigers van allerlei verschillende hoeken. Dus we hebben de industrie, we hebben natuurorganisaties, maar ook wetenschappelijke instituten en de overheid. Die komen samen om te luisteren naar de data die we hebben verzameld. En dan discussiëren we met elkaar wat die data ons vertelt. We kijken naar de effecten van elektromagnetische velden op roggen en haaien. En we proberen samen middels discussie te kijken naar wat de data ons vertelt. Ik vind het heel leuk om met al die verschillende mensen uit verschillende hoeken te praten. Omdat je... Het onderwerp betekent iets anders voor iedereen. En het is belangrijk dat uiteindelijk de data die wij genereren, dat die op de juiste plek terechtkomt, zodat beslissingsmakers, beleidmakers, maar ook andere onderzoeken daar weer verder mee kunnen. Dus ik vind het altijd heel spannend, omdat mensen kunnen altijd weer op een andere manier tegen de dingen aankijken. Maar ik vind het altijd wel heel leuk, omdat je nieuwe inzichten opdoet. En niet alleen nieuwe inzichten kunnen de deelnemers van deze rondleiding meenemen als ervaring. Annemiek maakt met de groep ook nog een korte excursie naar wetenschappelijk veldwerk. Stekelrog? Beetje niet. En hij is een beetje te bol, vind ik eigenlijk. Hij ziet er voor mij anders uit als hij normaal. Maar geen zorgen, I have the identifier app. Okay, real life identification. So, is it a box or is it like a shark? No, it's like a box. Does it have a zone? Ja, we weten meestal... Oké. Check als het Nee, zo is dat niet als die wordt beschreven. Het is een stekelrog! Hey! De passie voor haaien en roggen is altijd duidelijk voelbaar bij Annemiek. Maar in haar functie als Marine Environmental Project Manager bij TenneT tellen uiteindelijk alleen nuchtere feiten bij de beoordeling of de nieuwe onderzeese kabels invloed zullen hebben op het gedrag van deze bijzondere dieren. Ondanks dat het onderzoek voor zowel TenneT als Annemiek van groot belang is, betekent het voor Annemiek als wetenschapper ook dat ze met de onderzoeksresultaten soms in het spanningsveld tussen ecologie en economische belangen terechtkomt. Dus waarvan de 5 in het windpark en dan nog 4 buiten. Er is ook nog 1 in de voordelta, zeg maar, daar mag je sowieso niet vissen. Ik vind dat zelf nog een beetje een tussenvariant, want hoe meer tontroep in de zee, hoe minder het is eigenlijk. Maar ik denk dat dat is natuurlijk al, loopt eerder in de lijn dan dit. Dus als dat werkt, dan kunnen we misschien daarna overgaan tot gewoon schelpen. Want dat is voor ons fantastisch. Maar dat is echt een tussenstap hoor. Want ik vind daar wel nog best wel wat haken en ogen aan. Het hangt heel erg af van wie je tegenover je hebt. Want er zijn de meeste projectmanagers zijn toch man. Ik noem ze dan mijn groene strijders. Want er zijn gewoon mannen die ook heel erg graag het beste willen doen voor de natuur en ruimte hebben om na te denken over hoe ze een proces kunnen veranderen zodat ecologie een plek erin krijgt.
En je hebt ook de wat traditionelere kant. En daar is het wel heel hard werken. Maar ik weet niet zeker of dat komt dat ik een vrouw ben of dat die mensen gewoon veel aandacht hebben voor andere dingen. Wat ik altijd probeer is om bij mensen een haakje te vinden om ze enthousiast te maken over wat er onder water leeft. Want iedereen heeft wel een reden om daar enthousiast over te zijn. Sommige mensen die hebben kinderen of kleinkinderen waarmee ze naar het aquarium gaan of waarmee ze naar het strand gaan. Anderen die vinden het leuk om dingen te verzamelen. En dan, ik verzamel dan rogge-eieren, dus dan kunnen we het hebben over verzamelen. Maar er is bij iedereen altijd wel een haakje. Ik probeer dat wel te vinden om zo begrip en bekendheid mee te geven over wat er leeft. Want ja, bewustwording is natuurlijk de eerste stap om voor mensen om bijvoorbeeld mee te werken aan een project waar we een natuurinclusief willen bouwen of waar een survey die uitgevoerd moet worden. En als mensen begrijpen waarom, en dat helpt gewoon ontzettend in hun beste beentje voorzetten. En ja, op zee heb je elkaar gewoon nodig. Dus je hebt mensen nodig die jou... het is ook vaak zwaar werk, dus daar heb je meerdere handen voor nodig. Als mensen enthousiast zijn, dan maakt het gewoon een stuk plezieriger. En zoals wij in de vorige aflevering van Heels of Steel gezien hebben, als er iemand is die de samenwerking plezieriger maakt en die heel enthousiast kan worden, dan is het de jonge engineer Björk wel. Vandaag ontmoeten wij haar een keer niet op een grote scheepswerf of aan boord van een gigantisch kraanschip, maar gewoon op haar lievelingsplekken in Amsterdam. Nou, ik ben Björk Nielsen. Ik ben 27 jaar oud en werk nu sinds 1 september bij Herema als trainee. Ik vind op dit moment in mijn leven, ben nu 28, vind ik in de stad wonen echt heel leuk. Daar gebeurt het, reuring. Maar ik moet ook echt vaker even uit om even... Ik kan ook met een backpack ga ik het liefst een 8-daagse hike tour doen met... Ja, het is echt een beetje survival-achtige dingen. Dat vind ik ook heerlijk. Werk-privé-balans is heel goed. En wij krijgen ook een coach, een externe coach tijdens ons traineeship. En daarmee werk ik bijvoorbeeld heel erg aan persoonlijke ontwikkeling en aan dit soort dingen. Hoe zorg je er nou voor dat je... Nou, je leest in de krant, heel veel mensen van mijn leven krijgen een burn-out. En dat mag natuurlijk niet gebeuren. En daar ben ik ook niet van plan en dat gaat er ook niet aankomen. Maar je moet er wel, denk ik, veel goed op letten altijd. Nou, ik was op zoek naar een plekje voor mezelf, om op mezelf te wonen. Want ik hou heel erg van drukte en actie en lekker uitgaan. Maar ik zocht ook een plek waar ik dan tot rust kan komen weer tussen de actie door. En daarvoor is deze woonboot perfect. Het is echt het idee alsof je altijd op vakantie bent. Maar er is ook altijd genoeg te doen. Je moet altijd blijven klussen, schuren, verven. Dus het houdt je echt wel bezig. En ja, ik ben hier eigenlijk mijn kleine paradijs aan het maken. Ik vind het ook lekker dat je wat moet doen. Ze zeggen, koop een boot, werk je dood. Dus je moet altijd blijven onderhouden. En dan is daar weer een roestvlekje en dan heb ik daar weer een week werk aan. En zo blijf je bezig. En ik vind dat een mooie uitdaging. Dat het niet kant en klaar is, maar dat je ook helemaal kan maken zoals je het zelf wil. Ik ben echt een dagdromer. Dus ik droom dan heb ik een idee en dan gaat het helemaal, dan kan ik een week niet slapen. Dan denk ik alleen maar aan wat het kan worden. Want toen ik dit zag, toen was het echt een redelijk aftans klusproject. Maar dan ga ik het helemaal inbeelden. En dan denk ik, waarom ook niet? Ik ga ervoor. Zo geschieden. En natuurlijk zal het af en toe
In de winter, als er weer eens een raampje lekt, dat je denkt, oh mijn god, waar ben ik aan begonnen? Maar dat houdt het leuk en dat houdt het spannend. Ik ga het dan wel een beetje missen. Vooral nu zit ik in een verbouwingsfase. En dan ga je offshore en dan kan je gelukkig wel via WhatsApp. Dan hou je het een beetje in de gaten en dan is het allemaal weer goed. Maar dan denk ik wel, oh, dat heb ik echt zin om terug te gaan, om te kijken hoe het er allemaal bij staat. Stel je wil echt op rotatie gaan werken, 5 weken op, 5 weken af. Heb je al heel snel dat mensen zeggen van, oeh ja, en dan met kinderen of al. En dan denk ik, ja, maar man heeft toch ook kinderen? Dan moet je het toch allemaal lekker zelf weten. Dus als ik die keuze zou maken, dan maak ik die keuze en dan ga ik daarvoor. En ook, laatst ook iemand die zei, oh ja, ik snap wel dat je deze keuze maakt. Want je wil natuurlijk wel een baan hebben als vrouw dat je makkelijk minder kan gaan werken als je het wil. Dan denk ik, ja, wat is dat nou weer voor een onzin? En dat was helemaal niet onaardig bedoeld, maar dan denk ik wel van ja, als ik minder wil werken, dan kan dat altijd. Maar ook, waarom als vrouw? Waarom moet een man niet? Die kan toch ook minder gaan werken? Ja, kijk. Je gaat samen ergens voor en het zou geen thema moeten zijn, maar dit hele man-vrouw, maar dat is het helaas wel. Ja, en hier geeft de statistiek Björk helaas gelijk. Het blijft ook in onze moderne maatschappij een thema. In 2021 schroefde ruim 39% van de vrouwen na de geboorte van hun eerste kind het aantal werkuren terug. En 5% stopte zelfs helemaal met werken. Voor mannen heeft de komst van hun eerste kind veel minder invloed op de lengte van hun werkweek. Ruim 9 op de 10 blijven evenveel uur werken. Maar dit geldt niet voor Annemiek en haar partner Casper. Zij hebben de zorg voor de kinderen gelijkmatig verdeeld. Bovendien delen zij een gezamenlijke passie. Nou, ik vind het heel leuk dat we een hobby hebben die we met z'n tweeën kunnen doen. En je bent ook echt op elkaar aangewezen, want het is niet iets wat je alleen kan doen. Dus het feit dat we het allebei leuk vinden en dat we daarna met elkaar kunnen delen van, oh, zag jij die ook? En heb je ook die krab gezien? En ja, dat vind ik heel gezellig. Annemiek is heel erg gepassioneerd in de dingen die ze doet. En daardoor zit er ook heel veel van haarzelf in. En dat maakt het automatisch altijd wel heel erg leuk, net als duiken ook. Als Annemiek iets ziet wat bijzonder is, wat ik net zei, dan is dat onmiskenbaar, zeg maar. Dus. We hebben het er veel over thuis en ik vind het altijd wel jammer dat ik niet mee kan naar de grote projecten natuurlijk, want het is wel heel bijzonder. Maar we spreken er veel over, dus ik heb er wel gevoel bij wat ze doet, ja. Zeker in het begin, toen werkte ik nog voor Boskalis en dan was ik wel vaak lange tijden van huis. Soms vaak 2 maanden op, 1 maand af. En ja, dan was Casper zonder mij, zeg maar. Dus dan blijft de relatie goed door heel veel te vertellen over wat je meemaakt. Want anders dan
Het drijft je uit elkaar. Maar na dat 6 jaar gedaan te hebben, toen was het echt wel tijd om iets anders te kiezen. En bij Tennet is het wel, ga ik niet die hele lange stukken van huis. En ook voor Wageningen, voor het PhD-werk wat ik doe, dan ben ik wel vaak 3-4 dagen weg of zo. Ja, dan is Casper thuis met de meisjes. En dat is heel fijn, want anders kan het gewoon niet. Zo. Mooi. Ja, wat leuk hè? Ja. Ja, zo was het. Mooi. Ja. Het is echt gewoon wat Annemiek doet. En ja, dat is in ons, hoe wij ons leven eromheen hebben gebouwd, wel een soort vanzelfsprekendheid, denk ik. En daar hou je dan natuurlijk rekening mee met elkaar. Dus het is wel iets anders dan gunnen, maar vooral elkaar rekening houden met elkaars passie in het werk en het werkplezier ook. Heel veel kassen met alle spullen. Ja, de flessen vullen dan. Want we moeten eigenlijk om 3:30 dicht in huis om op tijd de kindjes op te halen. Ja. En ik merk dat in mijn generatie, ik doe dit werk nu 10 jaar. En toen ik begon was ik echt de enige vrouw. Toen had ik 2 vrouwelijke collega's en dat was het. Maar nu zie ik steeds meer vrouwen, ook die de combinatie kantoor en in het veld, zoals ik dat noem, of op het schip, die combinatie doen. En ja, dat is gewoon beter te combineren nu. De kinderopvang is beter. Toen ik jong was, was het heel lastig om goede kinderopvang te regelen. En ik denk ook dat nu eigenlijk partners ook veel meer openstaan voor vrouwen die een carrière hebben naast hun werk. Een carrière hebben naast hun gezin. Dus ik hoop dat de generatie die nu opgroeit, die dat ziet, dat die eerder keuzes maakt, waardoor er gewoon veel meer vrouwen in de techniek komen. En Annemiek en Casper maken nu ook de keuze in alle rust een tweede duik te doen. Zonder onze camera's. Wij gaan in de tussentijd verder naar de volgende afspraak met Björk. Ook weer op een lievelingsplek van haar. Björk neemt ons voor een dag mee naar de Tialf, het grote kraanschip waar zij voor de eerste keer op offshore ging. De Tialf is na de Sleipnir het grootste half afzinkbare kraanschip van Herema en een veelzijdig schip dat alles aan kan. Van diepwaterinstallaties tot monopiles en topside-installaties van meer dan 14.000 ton. De eerste keer dat ik die Herema-schepen zag, was op mijn tweede dag bij Herema, toen ik aan het afstuderen was. En toen zei mijn begeleider meteen, nou wat doe je morgen? We gaan naar het Callandkanaal. En toen ik hier kwam aanrijden, kom je zo over de snelweg en dan zie je in de verte, toen lagen de Sleipnir en de Tialf hier. Dus dat was wel helemaal bonus. En toen zag je in de verte al die kranen en toen zo langzaam aankomen rijden. En toen dacht ik, dit is waar ik wil werken en waar ik wil zijn. Hallo. Question, is this the rigging for the jacket or for the topside? For the jacket. For the jacket, okay, perfect. Thanks. For this one or the one you guys just brought Just to? gonna use a spreader bar. Use for the starboard crane. Okay, you're gonna use that spreader bar for this one? Yes. And the one that's in the hook right now? Yes. That was for the one that's on the bar? First one, first jacket. Ah, great. Thanks, good luck. Omdat de kans om aan boord te gaan zich niet elke dag voordoet, want de Tialf vaart meestal over de wereld van project naar project, is het voor Björk een uitgelezen kans om aan boord een inventarisatie te maken voor de projecten waar ze mee bezig is tijdens haar traineeship. En ik ben dan nu op kantoor bezig voor een platform dat we in Noorwegen gaan installeren. Weet ik hoe groot de palen zijn die ik van de bakken naar het dek. Moet ik 4 palen naar het dek brengen. En dan ben ik aan het zoeken in
Herema-bestanden, welke spreaderbar past er bij mij? En dan heb ik er een paar gevonden. En dan ben ik nu de berekeningen aan het maken van welke rigging, hoe lang zijn je slings, hoe zwaar zijn je shackles. En dan ben je dat de hele dag aan het doorrekenen. En dit is dus zo'n spreaderbar. En hieronder hangt dan je paal. En ja, je ziet gewoon waar je mee werkt. Je hebt een beter beeld van, hey, hoe loopt dat nou, waar moet ik aan denken? En ook je ziet bij andere projecten, zie je het ook gebeuren. Dus dan krijg je ook de ervaring mee, want elk project, heel veel projecten verplaatsen palen. En dan kan je ook weer uit die lessons learned dingen halen. En zoals we toen ook op de yard gingen kijken in welke staat het is. Is hij nog even lang als op de tekening of heeft er ondertussen alweer een ander project ermee ingekort of verlengd? Hallo, hoe gaat het? Ja, goed joh. Goed? Vind je het erg als er een camera in je nek hijgt? Nee hoor, dat valt wel Mooi. mee. Welkom weer terug. Ja, leuk. Kom je voor het volgende project op terug? Ja, ik ben dus nu even 1 dagje en dan weer een paar weken. Oh, lekker. Gaat goed allemaal vandaag? Ja, gaan we komen vandaag. Zolang het niet regent is het goed. Ja, ik kom denk ik met de grootst mogelijke glimlach zo'n helikopter uit. Ik denk dat daar al een verschil misschien ligt. Dat je durft te laten zien dat je het spannend vindt, dat je het leuk vindt, dat je enthousiast bent. En dan is dat denk ik ook heel erg mijn persoonlijkheid. Dus niet per se man-vrouw. Maar dat je al durft van jeetje, daar gaan we. En dan aankomen en dan wil ik natuurlijk alles weten, alles zien, iedereen ontmoeten. En dan, ja, je wordt wel goed begeleid. Ik kreeg meteen, je bent natuurlijk ook een van de weinige je gaat dan naar zo'n boot en daar zitten 2 andere of 3 andere vrouwen en 250 mannen. Dus het is ook niet niks. En helemaal niet als je voor het eerst gaat. Dus dan kreeg ik wel meteen dat er dan de manager van de boot, dat die ook gaat over de kamerindeling en het is niet het technische deel, maar echt het leefgedeelte. Dat die dan meteen wel zegt, oké, als er iets is, kom je naar me toe. Hè, en kan je, als je vragen hebt, je wordt wel meteen echt warm ontvangen. Om veel te leren en te weten te komen, zul je soms ook uit je comfortzone moeten stappen. En laat Björk daar nou helemaal geen last van hebben. Leergierig als ze is, gaat ze niets uit de weg om haar droom te verwezenlijken. En lijkt ze werkelijk alles te willen absorberen om het te kunnen begrijpen. En als je zo enthousiast bent, ga je ook graag een stapje harder om anderen te overtuigen van jouw ambitie. Björk, dat is vrij aanwezig, is ze. Ja, Björk loopt gelijk het dek op en zo zag ik er ook. Die staat met haar camera druk bezig met haar vriendinnen te facetimen. Dus ja, dat is de eerste indruk van Björk geweest. Dan laat ik eigenlijk alles. Waarom ben je Nee, ja, vrouwen op het werk, je komt ze niet vaak tegen. Het is minimaal. We hebben er momenteel, denk ik, voor het bedrijf 3. Dus het is niet echt veel. En in principe, ja, voor mij maakt het niet uit. Je doet je werk goed of je doet je werk niet goed. En dat is ongeacht achtergrond, waar je vandaan komt, of je man of vrouw bent. Dat maakt mij niks uit. Ze staat zeker de mannetje en ja, ze wilde wel alles weten en alles zien. En ze was ook, ze kreeg ook alles voor elkaar. Dat vond ik trouwens ook wel een kunst. Dus je moet het zo zien dat onze klant, die had nog een aannemer, die deed heel veel aansluitwerk. En die liet nooit het achterste van zijn tong zien. Maar ja, de Björk die krijgt het wel voor elkaar. Hallo. Hey. Can we come and check your... Yeah, go ahead. No Yeah? worries. Yeah. Björk heeft een duidelijke missie, want haar offshore-project in Noorwegen, waar ze nu aan werkt, gaat in de tussentijd gewoon door. En al lijkt 2025 nog ver weg, voor offshore-klussen telt elke dag. Nou, nu gaat dus die IoT. En dat gaat allemaal in samenspraak met mensen die hier aan dek staan. Want de crane driver die doet wat zijn ogen aan dek zeggen. En wat wel het leuke is ook van engineeren. Ik krijg bijvoorbeeld nu op kantoor de taak, ga jij dit maar verplaatsen? En er zijn er heel veel verschillende opties. Dus je kan het met deze configuratie doen.
Maar je zou het ook op een hele andere manier kunnen doen. En er leiden meerdere wegen naar Rome. En daar zit er wel als engineer je vrijheid in om de juiste oplossing te vinden. En er zijn waarschijnlijk meerdere juiste oplossingen. Maar wat is de optimale? Wat is de beste? Ja, daar gaat hij. Dit is toch waanzinnig? Alsof het niks is. Maar ja. En die wordt zo buitenom naar de bak getild. En deze mannen zorgen ervoor, die hebben van die stuurlijnen, dat ze de jacket nog kunnen bijsturen. Of in ieder geval een beetje onder controle houden. Je ziet daar de shiftvoorman, die is dus in contact ook met de crane driver. En die zegt, ja, hoog genoeg, je kan naar rechts, je kan naar links. Dus op dit soort momenten is de communicatie van iedereen aan dek is extreem belangrijk. Op de Tialf zijn de klussen voor vandaag afgerond. Ook al ligt het werk hier nooit echt stil. En terwijl Björk nog even van het gevoel van aan boord zijn geniet, moeten wij naar huis. Want we hebben een heel vroege afspraak met Annemiek. Al weken heeft Annemiek gewacht op dit geschikte moment. Want de klus die ze vandaag gaat uitvoeren is, net als veel maritieme projecten, afhankelijk van weersomstandigheden en flexibiliteit. En als marine-ecologe weet Annemiek hoe het is om, net als de deining van de zee, mee te bewegen. Maar vandaag, eindelijk, na veel voorbereidingen, is het zover. Annemiek gaat mee naar zee, waar speciale betonnen blokken worden afgezonken, die straks een rif en misschien wel kraamkamers zullen gaan vormen voor het zeeleven. Ik denk ook dat er wel een beetje een beeld bestaat dat als je als vrouw offshore gaat, dat alles vies en zwaar is. En dat je daarvoor een stuk van je vrouwelijkheid moet inleveren of zo. Dat hoor ik soms wel van mijn vriendinnen, van is het niet, vind je niet heftig en zo. Maar ik denk niet dat dat zo is. Ja, natuurlijk, je hebt 5 dagen kleren aan en zo'n offshore pak is niet echt flatteus, maar daar gaat het niet om. Je kan ook gewoon heel vrouwelijk en sterk zijn. Door te weten waar je mee bezig bent en daar trots op te zijn en mensen erover te vertellen. En ik denk dat je juist misschien als vrouw extra sterk in je schoenen kan staan offshore. En dat gewoon niets afdoet aan je vrouwelijkheid. Ik zie het altijd wel grappig, want het is dus idi-midi. Ja, weet je, als je het vergelijkt met dit, want het is één zo'n bal is een kuub eigenlijk. Ja. Nou, en dan heb je er 6 op een... Dus als je het dan zo voor het eerst ziet, dan denk je nou... Maar het idee is natuurlijk dat we heel erg ervan leren en dat als het goed werkt, dat je het dan groot uitrolt. Ja. Het brengt ook ruimte in mijn hoofd om op zee te zijn. Weet je, lekker met de mannen te babbelen en even een paar dagen weg van thuis. Even de frisse zeewind opsnuiven, nieuwe ideeën en dan weer lekker naar huis aan de bak. Ik vind die combinatie heel fijn en ik denk dat ik dat gewoon nog even een tijdje blijf doen. De jackerbarge heeft een kraan en bovenop het platform daar staan de rifballen. En die worden nu aangetakeld met een sling. En die worden zo opgetakeld, gedraaid en dan worden ze precies tussen de jackerbarge en het platform naar beneden getakeld. En zoals je kan zien heeft het platform 4 kanten. Maar 3 van de kanten zijn al heel druk. Maar aan één kant, daar wordt altijd vrijgelaten voor werkzaamheden. Zoals precies hier met de jackerbarge tijdens de installatie. En daar gaan we dus de rifballen plaatsen. Want
ja, daar zijn in principe geen kabels die geïnstalleerd worden. Ik vind het heel belangrijk dat ons onderzeeleven, wat niet zo zichtbaar is, maar dat wordt beschermd. Het is onze verantwoordelijkheid om ervoor te zorgen dat de natuur gewoon een plek blijft te behouden. Ja, ik vind het heel leuk. Ik hoor daar gewoon. Als ik aan boord kom, het ruikt er gestoken olie. En weet je, alles is hard en van staal. En het is koud. En het ruikt naar zout. En het is gewoon... Ja, dat is gewoon mijn wereld. En ik voel me daar heel erg thuis. En ik ben heel blij dat ik daar ben ingerold. Want je moet ook je plek een beetje vinden. En ik heb heel veel mazzel gehad dat mijn plek eigenlijk mij gevonden heeft. En ja, ik ben er gewoon heel gelukkig. Ja, je moet het wel leuk vinden. Je moet het leuk vinden om vies te worden offshore en om in de stromende regen door te moeten blijven werken en om wel de nachtshift te hebben. Dus, en ik had dat laatst in Schotland, dan zie je een week de zon niet. Ja, ik vind het niet erg, ik vind het leuk. De combinatie van het vrouw zijn met ecologie, dat is wel een lastige combinatie. Want voor beide terreinen moet je net een stapje harder zetten, denk ik. Maar als je iets vindt waar je echt veel passie voor hebt, wat je gewoon zo leuk vindt, dan zie je dat niet als een meerjarenlang oeverloos verhaal. Maar dan doe je gewoon elke dag lekker je werk en dan gebeurt het gewoon een soort van vanzelf. Toen met mijn vader is zeiler en wij gingen samen naar Denemarken zeilen. En onderweg naar het Kielerkanaal zag ik in de verte die grote offshore windfarms. En dat vond ik zo indrukwekkend, met al die rode licht, die honderden rode licht die tegelijk. En toen zei mijn vader, ja, daar ga jij straks misschien wel werken. Dan zit je een paar weken daar op zee. En toen wist ik eigenlijk al dat ik de goede keuze had gemaakt. Wat ik aan boord fijn vind, is als de werkzaamheden zijn gedaan voor de dag en het wordt donker en iedereen zoekt een beetje zijn kooi op en zo. En om dan nog even naar de brug te gaan, ja, ik vind dat wel een heel fijn moment. Om gewoon even na te denken over, even blij zijn met wat we hebben gedaan vandaag en dat alles goed gegaan is en veilig, weet je. En dat de data binnen is, dat geeft een heel goed gevoel dat ik alles wat ik nodig heb in mijn potjes heb en gelabeld. En ja, dat vind ik gewoon een heel fijn moment. Mijn vader heeft ook altijd gezegd, niemand gaat jou ooit vertellen dat je iets niet kan. En zeker niet omdat je een vrouw bent. Dankjewel voor het kijken naar Heels of Steel. Hopelijk heeft deze serie jou meer inzicht gegeven in de maritieme wereld. Misschien wel twijfels weggenomen en net even dat setje gegeven om die wereld wel in te stappen. Don't mind those crows buzzing around your head. Nothing's gonna hurt your girl. I believe we're here for a while, then we die. But I believe this love is stronger than you and I. Let's take the Jeep along to my dad. I know just the thing to do. Don't mind the law, hard on our heels. No one's gonna come for you. I believe we're here for a while, then we die. But I believe this love is stronger than you and I. I believe we're here for a while, then we die. But I believe this love is stronger than you and I.
hold your hand. Take this love around the world.